de vakantie, hè? Wordt de meesten gaan vrij. Wordt de meesten naar de stad. Dus ja, drokte. Zo stinken. Zo stinken, hè? Zo stinken de drokte. Geweldig. Ik denk dat ik maar even in de stad zie. Hoe zou je zeggen, even een blokje om. Want ik wil eigenlijk even naar de King komt daar. Om even te zien dat ze nog wat mooie muziek te keer hebben. Een beetje ouderwets natuurlijk, maar klaar. Wat keer dat ze nog naar muziek, hè? Ik bedoel, alles gaat via Spotify of in dit geval ik zelf trouwens gebruik ik Deezer. Maar goed, het is altijd best nog wel leuk om iets fysieks in hand te hebben, zoals een hele mooie LP met zo'n mooie hoes. Het treintje zit ik al wat lezen ook maar. Mensen kennen ook weer een reis in de trein, maatje. We gaan een oppoetsen ook maar. Hoi. Hoi, ben je aan het poetsen? Wat is dit? Ja. Wat is het maken worden? Mensen laten wel eens wat achter. Hoi, goeie. Hoi. Ja, nou, het is wel goed. Hé, maar condities zijn de vakantie of niet? Nou ja, de laatste week voor ons, hè? Oh ja? Ja, dus zaterdag houden we ermee op. Oké. We hebben vandaag nog een aantal boekingen. Het is herfstvakantie natuurlijk. Ja. Dus, en dan wordt het gewoon te koud en te weinig mensen. En dan komen we in april weer eens terug. Oké. Nou, dus je viel ik een beetje sentimenteel, laatste ritten. Ja, nou ja, het is natuurlijk een gemengd gevoel. Ik bedoel, in de winter wil je hier ook niet staan als het te koud. En aan de andere kant is het altijd jammer om te stoppen, want het is natuurlijk een leuke bezigheid. De fontein die staan ik heb vol te blazen. Ja, wat een wetter wel hier. Masjes in. Prachtig, het glaterende water. Mooi. Oh, bliksem, ze gaan ik maar op en del die dingen. Hè? Dan is het wel leeg, dan gaat het water in één keer weer omheen. Dan gaat het water weer leeg en weer omheen. Het is een prachtig schouwspel. Voor groot en klein. Deze fontein. Hey, een bekende. Wat klasgenoot van mij. Hoi mevrouw. Hoi. Shelly. Wat zei ze? Oh, ben je de man van Shelly? Ja. Oh, oké. Nou dan weet ik het nog net. Maar dan kun je al vrij of net? Nee, dan niet voor. Nee, wat was vreugde? Hè? Ja, weet ik eigenlijk net. Oh. Dan haal je de man van Shelly erin hier ergens. Ik heb van Ja, ik heb ook voor. Hoi. Ik zou een blik van de achterkant nog even zeggen. Ja, daar gaat de man van Shelly. Ja. Doei. Zie je maar vrij waar Shelly, maar dat wie ooit een stage herinnerd bij ons op kantoor. Just die do? Welke do? Oh. Oh, Dido. Oh, Dido. Oh, Dido. Ik ben er wat ongenezen, ja. Wat een slechte grafheid. Prachtig. Iets meer informeren. We hebben een hier, we hebben nooit komen. Ja. Prachtig. Het Waagplein, geweldig. Het is hier mooi, hè? Machine, joh. Vind je het mooi, mevrouw? Vind je het mooi? Dat is oké. Sorry? Nee. Nee, of vind je het mooi? Oh, nou, kijk, ze maken er een foto van. Het is zo mooi werden. Maar je wordt wel in positieve buien ook. Ik vind alles mooi, hoor. Dat is ook wel zo. Soms denk ik ook gewoon in een depressieve bui, maar dan had ik gewoon een bui, dat vind ik niks leuk. Maar nu ben ik in een goede bui. De meeste treffen, joh. Ik ben in een goede bui. Ik zie dat ik het zo een beetje vast houden, ken dit. Die goede raak, hoe sterker. Zo. Dat kan helemaal niet meer. Het is blijkbaar gebeurd met die breien hier op achtergrond. Ik zeg dat het ooit voorbij komen. Ik moet eerlijk bekennen, ik heb geen idee wat er aan is met die breien en waarom het er fort is. Misschien voor onderhoud of zo, of gewoon permanent fort. Ik doe het net te zeggen nou eigenlijk precies wat er aan de hand is. Shame. Je stinkt gewoon alle terrassen stinken gewoon naar boeten. Ik denk van waar gaat die nog zitten op het terras, maar misschien snap ik gewoon net heel en dat. Ben ik zoek een hele slechte horeca-ondernemer wijzen tot het terrasje wordt binnen te letten. Maar het is nu 20 voor 12, dus misschien komt daar de hele groep nog om hier eten te gaan. Je weet het net, hè? Je weet net hoe een koe een haas vangt. Wat is dit nou dan? Oh, hier. Ja, no sukkers. No sukkers. Oh, wat is dit, joh? Wat is dit nou dan?
Wat is dit? Dat is wel echt inderdaad eng, ja. Wat is dit? Dit is echt weird, hè? Dit wil gewoon je tuin houden. Dit was super cool, hè, man. Nou, wat vind je ervan, meneer? Wat? Wat van dit hier? Niks. Heb ik niks mee. Nee, had er niks mee? Nee, hè? Hij rookt erover. Hadden ze jouw stem beroemd? Hé? Hebben ze uw stem gebruikt? Nee, nee. Nee, ik denk het niet. Oh, je kon het heel goed nadoen nou. Ja, vandaag. ja. Misschien kunt u het nog een keer nadoen. Dat is wat, hè? Ja, Dat is hartstikke geinig, joh. iets voor bij jou in je tuin? Wat zeg je? Iets voor bij u in de tuin? Voor mij in de tuin. Of thuis, naast de bank? Nou, Nou, filmt hij joutje. en voor in de slaapkamer. Ja, dat ken ik nog, ja. Kijk uit. Ja, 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 oh ja. Kom hier, hoor. Ja. Nou, wat is jou, hè? Wat is jou, hè? Geweldig. Iets voor bij u in de tuin met Halloween? Nee, nee, dat doen we niet. Bij de voordeur. Nee, alsjeblieft. Omdraaien. Nou, het beste maar weer. Ja hoor. Hoi. Dat op het plaatselijke nieuws. Ja, het plaatselijk internet. Oh. Het komt op plaatselijk internet. Lokale Leeuwarden netwerk. Klopt, het ding, LLN. Lokaal. Heel leuk. Ja, ja, leuk hè? Lokaal netwerk, dat is... Kunnen wij niet ergens- ontvangen. Jawel, Alissa woont hier. Bergenskrantjes of alle wat. Waar komt u vandaan als ik vragen mag? Schorel. Oh, Zwolle. Leuk. En wij komen uit Sint Pancras. Oh, god, dat weet ik zo niet. Sint Pancras, dat ligt bij Alkmaar. Dat ligt bij Alkmaar. Ik ken Zwolle wel, ik kom er wel eens. Ja, dat is het mooiste plekje van Nederland. Nee hoor, dat is Op Leeuwarden na. Zou er me bij zeggen. Ja, Nee, maar Leeuwarden. ik kom in zo'n, dat is zo'n doopse Sint huis, hoe heet het ook alweer? Ja, klopt, broederhuis. Ja, Ja, ik heb klopt. de naam even vergeten, maar... Maar Leeuwarden, mooie stad. Ja, vind je het wel leuk hier? Ja. Ja, wat spreekt er zo aan, behalve dan de lijken uit de kist hier, maar... Nou, de panden en de history. Oh ja. En alles staat goed beschreven. En trouwens ook de verscheidenheid aan winkels hier ook. Dat is ook ja, heel netjes. Sorry? En geen Geen leegstand. Oh. Niet veel. Oké. Nee. Nou, hier toevallig. Net hier. Ja. Ja, voor de rest niet. Ja, dat is goed door. Oh, Maar Komt hier weer. En ook de vriendelijkheid van de mensen. Hè? ja, hè, de mensen zijn wel vriendelijk. Ja, want we zijn bij mensen binnen geweest. Oh. Dus, Boven verwachting zelfs. Wat had u verwacht dan? nou, We kwamen om te Norse mensen, veel leegstand en een kleine verscheidenheid aan winkels. nee, dat Nee, niet. we Maar kwamen om te fietsen buiten Leeuwarden, maar we zijn nog Oh ja. steeds in Leeuwarden. Omdat we het leuk vinden er doorheen te fietsen, te lopen. Zullen we eens even machine? Hey, machine. Ik zie het nu zeggen, het is net leeuwend, maar ik ga de nieuwe plaat van de Rolling Stones gekocht. Ik luisterde juist naar op aanraden van iemand. Die zei van luister je nou eens even naar. Ik ga luisteren en ik die om. En ik ben nou een Rolling Stones fan. Hartstikke leuk dat je met me jongen naar deze video. Het weer echt even een ouderwetse vlog eigenlijk. Hè? Zijn gewoon... Gewoon loerde lach. Let even weten, vond je het nou leuk? Doe in ieder geval toe omheen. Maar let ik even een reactie achter. Let even een reactie achter. Let even weten wat je vondst. Vond je het nou leuk? Let een reactie achter. Vond je het minder leuk? Let een lekker reactie achter. Vond je het middelmatig leuk? Let een lekker reactie achter. Kortom, let gewoon een reactie achter. Ik ken er heel veel over zeggen. Maar let gewoon een reactie achter. Het wordt heel leuk zo te wezen. Geweldig. Zijn gewoon...